Fawaka, mi Namareofa. En dit is Spangtori. Vandaag kijken we naar het gebruik van bepaalde en onbepaalde lidwoorden. Wat eigenlijk vrij simpel is in het Surinaams. Voor onbepaalde lidwoorden gebruiken we het woord wang, wat ook wel bekend is als het cijfer 1. Maar context is belangrijk. Hierbij gebruiken we het onbepaalde lidwoord wang. Dat duidt aan een. Bij het gebruik van bepaalde lidwoorden is het heel simpel. Wij gebruiken a. Het is een letter, zoals het wordt geschreven, maar bij uitspraak is het toch heel belangrijk om daarbij goed op te letten dat je niet een lange klank a zegt, maar dat je dus a zegt. Het eindigt eigenlijk met een hele zachte, subtiele h aan het eind. Zullen we een voorbeeld doen? Wang buku, a buku. Wang tafra, a tafra. Wang boy, a boy. Wang bigimisi, a bigimisi. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.